Ik wil later een mooi verhaal over de liefde aan mijn kinderen kunnen vertellen. En daarom moet ik nog 1 keer terug in ons sprookje van 15 jaar. Nog 1 keer mezelf vragen, waarom zo lang? En waarom voel ik me zo schuldig? Ik moet overal uitleggen dat ik met Amy ben. Het is nooit vanzelfsprekend. Jij weet wat belangrijk is als je straks getrouwd bent en kinderen hebt, inshallah. Als heel jouw familie komt, dan zijn jullie met zoveel. Jullie? Dat biertje op die bruiloft is ineens het topje van de ijsberg die we al die jaren uit de weg zijn gegaan. Weet je wat niet mag? Seks voor het huwelijk, dat mag niet. Zomaar! We hoeven het er niet over te hebben. We kunnen het gewoon doen. Ik kom uit een prachtige cultuur. Echte acteur. Alles is altijd een beetje groter. Ik wil het er nu over hebben. En weer die stem. Zij is het. Wil je niet meer trouwen? Dat is toch hartstikke leuk? Ja, natuurlijk. Hou op. Ik wil bij jou zijn. We staan helemaal stil. Het vertrouwen is weg. Nou, dan zoek je het maar uit. Je hebt het niet goed gedaan.